In de nadagen van de kruistochten was er een politieke situatie ontstaan die gekeerd was tegen ridderordes. Europa was in de greep gekomen van de Franse koning Philips IV, die ook wel Philips de Schone werd genoemd. Onder zijn bewind was er een nieuwe wind gaan waaien en een van zijn plannen was om de orde van Tempeliers op te heffen. Ook eiste Philips een belastingheffing van 10% op alle inkomsten van de kerk. Paus Bonifatius VIII reageerde hierop met een pauselijke boel, waarbij de Franse koning het recht werd ontnomen belastingen te eisen van geestelijken voor diens oorlog met Engeland. In 1303 overleed paus Bonifatius VIII en kwam er opnieuw een Italiaanse paus aan de macht, Benedictus XI, die deze pauselijke boel introk. Na een kort ziekbed overleed deze paus op 7 juli 1304. Philips was inmiddels bezig met zijn opvolging, waarbij de Fransman Bertrand de Gaulle de nieuwe paus moest gaan worden, in ruil voor zijn steun om de Tempeliers op te gaan heffen. Na een maandenlang durend conclaaf werd de Gaulle de nieuwe paus en hij noemde zichzelf Clemens V. Clemens V vaardigde zoals afgesproken een pauselijke boel uit om alle Tempeliers te arresteren en hun bezittingen te confisqueren. En op 13 oktober 1307 werden ongeveer 2000 Tempeliers gearresteerd en werd hun grootmeester Jacques de Molay veroordeeld tot een levenslange gevangenisstraf. Er gingen geruchten dat de Teutonische orde de volgende zou kunnen zijn om opgeheven te worden. En Siegfried von Feuchtwanger, die de grootmeester was van de Teutonische orde, wilde het er niet op laten aankomen en besloot in 1309 de hoofdzetel van de Teutonische orde vanuit Venetië naar Marienburg te verplaatsen. Net op tijd, zo bleek achteraf, want een jaar later werd er een pauselijke boel uitgevaardigd om de inquisitie onderzoek te laten doen na de Teutonische orde. Een andere grote gebeurtenis in 1309 was de verhuizing van de zetel van de paus van Rome naar Avignon, waardoor er ruim 70 jaar lang geen paus zetelde in Rome. En daarna nog eens 50 jaar een situatie ontstond die de Westerse schisma werd genoemd, waarbij je een paus had in Rome en een tegenpaus had in Avignon, waarbij de verdeeldheid er bijna voor zorgde dat de katholieke kerk werd opgebroken. Het pontificaat van Clemens V, zoals je de regeerperiode van een paus noemt, kun je beschrijven als een van de meest rampzalige in de kerkelijke geschiedenis. Ondertussen werd de zaak van de Molay heropend omdat de bekentenissen door martelingen zouden zijn afgelegd. Er volgde vervolgens een schijnproces met beschuldigingen van ketterij, homoseksualiteit en de aanbidding van de afgod Baphomet. Het vonnis was in plaats van levenslang dood door middel van verbranding op de brandstapel, uitgevoerd op 18 maart 1314. En deze executie vond plaats op de Île de la Cite in de rivier de Seine in Parijs. Tijdens de verbranding sprak de Molay een vloek uit die angstaanjagend accuraat bleek te zijn. Hij riep de woorden: God weet wie heeft gezondigd en onrecht heeft gepleegd. Spoedig zal ik hen die ons ter dood hebben veroordeeld voor God ontmoeten. Nog geen maand later overleed paus Clemens V en Philips IV overleed enkele maanden later na een val van zijn paard tijdens de jacht, waarschijnlijk getroffen door een hersenberoerte, en hij stierf enkele weken later.